kan je even... Ik stel jullie aan de kaasvader. Kijk. Die rijdt paard en die vertrouwen we niet zo erg. Ga vast. Ja? Hey team, kun je even een fotootje maken? Ja. Is die leuk of is die leuk? Ja, dat is heel leuk. Even hem gekregen. Ik zal zo meteen even een kaasje achter in de auto rollen. Oh, dag mevrouw. Ja, we gaan de stad in. Het is lekker weer. Nou hè? Ja, het is maar een uurtje. Blauwe luchten. Ja. Ja. Even tussen de buien door. Ja. Nou, we gaan even lopen. Ja. Leuk hè? Ideeën. Leuk hè? Winkelen. Ja, dat is allemaal troep. Allemaal troepjes. Troep, troep, troep. We hebben hier horen en zien en zwijgen. Een kaaskruidje, een paard. Of een zeepaard. Oh. Ja, leuk toch? Ik ben er ook. Ja? Ja, ik ben er ook. Ja, die was van buiten, hè? Leuke straatjes hier, hè? Ja. Echt leuk. Koffie. Nou, we zijn geïnterviewd voor het Noord-Hollands Dagblad. Ja, editie Alkmaar. Editie Alkmaar. Door Virginia. Leuk, hè? Ja, die is vanmorgen geweest. Ja. Was heel leuk. Die heeft ook een heel leuk interview hebben met haar gehad. Ja. En toen zei ze wel, er komt een fotograaf. We wisten niet meneer of mevrouw. Nee. Maar uiteindelijk kwam Erna. En die heeft foto's gemaakt. Ja, dus dat is helemaal leuk. En die biedt nu aan
om mee te gaan naar de kaasmarkt. Oké, leuk. Dus dan heb je wat meer... En die gaat er ook wat meer over vertellen, want wij weten er niks van. Ik heb echt geen idee. Ja. Een kaasmarkt, nou okay. Dat is het. Heel leuk. Dus ik ben benieuwd, dus ik ook. We gaan het zien. En dan wordt Erna is dan de reisleidster, want leuk. Die heeft de contacten, die woont in Alkmaar. Ja. Dus ja, die weet en kent er veel meer van. Ik vind het leuk en ik denk onze volgers ook. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Dus nou, heel veel zin in. Heel erg leuk. Op naar de kaasmarkt. Dus ja, helemaal tof. Dus dat vind ik heel erg leuk dat ze dat aan heeft geboden. Ja, dus dat is zeker leuk. Superleuk. En dan staan ze achter mij. Ja, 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 dat moet ook gebeuren, hè, want dat zijn ze natuurlijk. Ja, ja. Nou, wat ik net al zei, helemaal leuk. Erna, de fotografe, ja. Die woont in Alkmaar. Daar is Erna. Ja. En die heeft aangeboden om zeg maar mee te gaan naar de kaasmarkt. Tenminste, we halen haar op. En ze weet wat meer in zijn huis. Dan kom je ook. Ja, normaal zullen we het alleen van de zijlijn zien, maar dan zit je in de scene. Dus ja, en ik weet verder niks. Erna kan erover vertellen, want jij zei net dan. Stel ik ja, je aan die voor? Of dan stel, kan je ik een... stel jullie aan de kaasvader voor. Kijk, de kaasvader. De kaasvader is dus de baas over alle kaasmannen. En dat zijn allemaal groepen, allemaal vaandels zijn. Ze hebben ook allemaal kleuren. Alle hoeden hebben een bepaalde kleur. En de opperbaas is dus de kaasvader. En om 7:00 stel ik jullie kijk, aan hem voor. Helemaal leuk. Dus wij zorgen dat we er op tijd zijn. Dan we Erna ophalen om 7:15. Want ik wil er natuurlijk wel dan zijn. Ja, bij het start van. Ja. Het is altijd een officiële opening. Ja. Ik weet niet wie vanavond de opening gaat doen. Maar dat is het luiden van de bel. De kaasbel. Nou, jullie gaan het vanavond ja, zien. En leuk het komt, hoor. Ja, ik heb er zin in. Ja. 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 Ik hoop dat de kijkers het dan ook leuk vinden. Maar weet ik zeker. Want die wisten ook niet dat in juli en augustus er op dinsdagavond een kaasmarkt is. Dat is een zomermarkt, want normaal is het vrijdag. Dus wij gaan nu. En we nemen jullie mee. En Erna is de reisleidster. Tot straks. Ja, 7:15. Genoeg tijd. Tijd genoeg. Ja, tijd genoeg voor de opening. We gaan even een hapje eten. Ja, gezellig met Erna. Mijn vrienden van... Dat wil snel eten. Ja, ik zeg nou, beter kleine gerecht. Bijvoorbeeld extra gyros. Bij Milos. Milos. En het zit aan de kaas. Ja. Nou, die keuze is volledig aan jullie. Dus. Nou, wij maar lekker gyros. Kijk, wat we kunnen doen is dat we... Gyros sowieso. Ja, dat kunnen we doen. Hebben. Helemaal goed. Als u een grote schotel gewild of liever een klein zo groot bordje. Mogelijk. Zo groot mogelijk? Ja. Nou, dan gaan we dat doen. Nee, doe dat gewoon ja, normaal. Ja. Nou, even ga jij dansen? We rommen even de Griek naar binnen. Ja. Nou, even. Nee, even we gaan er wel van genieten. We hebben nog een uur, hè? Dus we gaan ervan genieten. Oké. Okay. Nou, proost. Ja, proost. Welkom in Alkmaar ja, bij My Milos. Het beste Griekse restaurant hier in Alkmaar. Oké. Okay. Daar zijn ze de kaas aan het uitladen. Met de vrachtauto's. Ja, als het goed is wel, hè. Oh, hier staat een boot. Ja, dat is de boot van Milos. Nee, Milos betekent molen. Oh. Als je maar één klap hebt gehad dan. Ja, een klap van de molen. Nou, we gaan even een hapje eten. Zo, lekker, hè. Hey, lekker huis, hè. Een extra bord brengen of gaan we misschien nog patatjes? Patatjes, ja, friet of harde moet je zo wel. Ja, frietje. Ben ik al aan lijf van die sla? Ja, hier ook. Ja, nee, die staat er op. Hier, hè? Niet in de nee, dit, hè? Nee, die zeggen we ook. Goed, maffer, ja. Ja. Dat is het goed. Maar friet of harde moet je? Oh, aardappeltje. Aardappeltje. Ik heb een paar frietjes. Ja, en mayonaise? Prima. Komt eraan. Eet smakelijk. Ja, dank je. Wil je wat drinken? Ziet er wel lekker uit, hè? Ja, echt, hè? Ja. Ja. Lekker, hoor. Nou, eet smaak. Eet smaak. Oh, je hebt een mini-bordje. Ja, ik had een beetje besteld. Oh. Ja, dus ik heb dit ook. Oh, lekker, hoor. Kaasflap. Ja. Nou, eet smaak, hoor. Eet smakelijk. Ja.
Hey, heb je hem ook weer? Ik ga fout. Jij komt overal boven water, hè? Overal. Zal ik laten zien waar de kaas gewogen wordt? Loop maar achter mij. Kijk, hier wordt de kaas gewogen. Ja. Dat zal zo ook gebeuren. En dat zijn de mannen van de gemeente, die horen dan niet bij de kaasmarkt. Nee. Die zijn van de gemeente en die letten erop dat het juiste gebeurt. Oké. Kijk, het is een groep. Het is een groep. Een veem is een groep mensen. Ja. Nou, die groep. Die verzorgde het vervoer van de kaas. Ja. Vroeger had je heel veel boeren die kaas brachten op de markt. Nou, en als ze dat dan brachten, dan zei de kaasvaarder, die was de marktmeester, en die zei van het blauwe vee gaat de kaas vervoeren van boer Jansen. Aha. En dan wist boer Jansen precies waar zijn kaas heen ging. Juist. Want wij liepen niet alleen hier op de markt, nee, we liepen naar de Vernitsen. Pakhuizen, ja. Oude gracht. Dus daar gaat mijn kaas, dat blauwe. Ja, en dat hielden ze allemaal in de gaten. En als wij dan klaar waren met dat dragen, dan gingen we stelen. Gaan daar dragen. Oh ja, joh. Dan gingen we stelen, want dan gingen we stiekem bij een ander veem, wat al te laat was, gingen wij de kaas weghalen, want dan verdienden we meer. Ja. Nou snap ik hem, dat is wel een hele goede uitleg, dankjewel. Nou, alsjeblieft, ja, dankjewel. Ik doe het al maar 31 jaar. Dus, is echt helemaal leuk. Ja. Maar hier gaan ze nu dan de kaas wegen? Ja. Nee, hier wordt gewogen, deze twee schalen. Oké. Okay. En hier gaan we mensen wegen. Oh, dan gaan we even. Ja, die mensen gaan straks opzij hoor, dus je hebt daar straks alle tijd voor. Ja? We missen niet het spectaculair. Nee, wacht het even rustig af, want er zijn al die berries weg hier al. En dan heb je alle ruimte om dat even te doen. Ik kan ook even vragen. Ja. Dat is mijn vader daar al. Oh, de oude kaasmeester. De oude kaasvader. Oh, dat is mijn vader. Mijn echte vader. Ik weet niet of je tijd heeft. Misschien kan hij een rondleiding geven. Ja. Nou, u bent hier in de kaasdragerskamer. Deze kamer is 430 jaar in het bezit van het gilde. Voor die tijd was dit gebouw een ziekenhuis. Dat noemden ze het Heilige Geesthuis. En in die tijd werden die meren droog gemaakt. Hè? En toen die meren, het water eruit was, kwamen de boeren erin. Met dat kwamen kaas, eieren, de farmers kwamen binnen. Dus toen is de kaasmarkt eigenlijk gegroeid vanaf die tijd. Het gild is opgericht dus in 1593. We hebben vier kleuren. En dat noemen we een veem. We hebben het rode veem, blauwe veem, groene veem. En die vormen samen het kaasdragersgilde. Een veem, als je dat opzoekt in het woordenboek, dan is het een pakhuis. Hè? Maar het is ook een groep mensen die voor eigen rekening werk verricht. En vroeger deden die mensen dat. Dus het veem had een eigen plek op de markt in vieren verdeeld. En daar werkten de veemen. Maar als je nou eerder klaar was, het rode veem was natuurlijk het beste veem. Ja. En als je dan het eerste klaar was, dan had jij je geld al verdiend, maar dan mocht je roven bij de andere kleuren. Dan hadden die wat minder en jij wat meer. Dat ging vroeger wel eens hard tegen hard. Ja, nou nu spelen we het. We hebben natuurlijk vrijdag zo'n uur een ontzettende hekel aan elkaar. Tot 1 uur of 8 uur, dan is het, zijn we weer de beste vrienden natuurlijk. Maar zo ging dat vroeger. Je ziet een paar kaasdragers met een witte hoed hier lopen. Dat zijn onze leerlingen. Oh. En dat duurt 2 jaar, 2 seizoenen voordat de vader met zijn bestuur beslist of je er maar bij mag komen. En als dat zo is, dan ben je lid van het gilde tot de dood. Dus je kan altijd in het gilde blijven. Oh. En dat is nu niet zo erg belangrijk, want we hebben allemaal AOW en noem maar op. Ja. Maar vroeger had je dat niet. En het gilde zorgde heel goed voor elkander.
Dus als er een kaasdrager ziek werd, dan werd er een dokter geregeld. Als een kaasdrager doodging, werd hij begraven door het gild. De weduwe hoefde niks te betalen. Maar na de ceremonie moesten ze zorgen dat er in deze kamer 50 liter bier was. Dat waren de enigste kosten die er zijn. Nou, dat geldt ook voor die jongens met die witte hoed. Die hebben 2 jaar, zijn die op proef hier al. En als nou, wij denken, je kan bij het gilde komen, dan zegt de vader oké. Je kan bij het gilde komen. Op dat moment moet je in het gilde 50 euro betalen voor de inkoop in de kamer hier ook. En je moet het gilde en de kamer weer 50 liter bier geven. En dan ben je tot levenslang lid van het gilde. Maar dat bier, dat moet je nou, kijk, nu drinken we dat omdat we het lekker vinden, maar vroeger was het bier bittere noodzaak omdat er geen water was. Dat was smoetsig, was pollution. Dus vandaar dat iedereen dus bier dronk. En op dat moment krijg je je echte hoed, echte kleur. Je krijgt een kastje in deze kamer hier ook, op boven. En daar staat je naam op en je krijgt dan ook gelijk een bijnaam. Dus alle kaasdragers hebben een tweede kaasdragersnaam. En dat wil zeggen dat je bent... het heeft wat met je werk te maken, die, waar je nou, die hangt een bougie aan. Nou, dit noemen wij ook de bougie. Die man was automonteur vroeger, onderhield een wagenpark. Nou, die speelt heel mooi op de muziek, trompet, een goede muzikant. Nou, zo heb je een bijnaam gekregen. En die hou je dan ook tot het eind. En waar is uw kastje? Mijn kastje is daar waar die zak aan hangt. Want we zorgen nu nog ook goed voor elkander. Ja. Want een zo'n kaasdrager die heeft een tuin en die komt met zijn sperziebonen aan. Dus dat is uw kastje. En dus hij had ook een bijnaam? De tolk. De tolk? Ja. Ik spreek redelijk Duits en redelijk Engels. En dat is zo gekomen dat de toenmalige kaasvader, de nachtwacht, Jan van Staten, die man, die sprak alleen maar Alkmaars. En die zegt op een gegeven moment, Kees, daar staan Engelsen. En we spreken Engels. Dus ik zeg, Jan, ik heb op de grote vaartentijd gezeten. Ik zeg, dat lukt wel. Dat gaat wel lukken. Maar die mensen spraken een beetje raar Engels. Dus ik, god, ik zeg... ik zeg, waar kom je vandaan? Nou, die mensen zeggen, wie komt nou uit Hamburg? Dus, maar ik heb ook toevallig een tijdje in Oostenrijk gewerkt. Ja. Dus vandaar dat hij zegt, nu je bijnaam is de tolk. Dus zo hebben we het allemaal... Als je hier 2 jaar op proef bent, dan gebeurt er gerust wel iets dat je denkt van, nou, dat wordt je bijna. Nou, zo is dat. Wel leuk. Want hoeveel, dus ik allemaal kastjes en hoeveel zijn er nou in totaal aan? Zit er ook een maximum aan? Ja, officieel zijn we met 29 mensen. 29? Ja, het zijn de 4 femen van 7 personen en de vader. Ah, oké. Okay. Ja, dat klopt dan. 29, ja. En dan zijn er, maar nu omdat je mag blijven tot de dood. Ja. Blijven veel jongens zoals ik, die blijven hangen hier ook. Vinden dat leuk, ik doe rondleidingen. Vooral door een beetje talenkennis is dat heel makkelijk hier ook. Dus vandaar dat ik er met veel plezier iedere vrijdag neerslag hier ben. Want het is een hartstikke leuk hobby. En, het is en was het nu echt een grapje van de meneer met de blauwe hoed dat u de vader was, zijn vader? Ja, nee, ik heb 2 zonen hier. Oké, okay, maar die hebben een blauwe hoed. Ja, en die andere heb gelukkig een rode hoed. Ja, want ik dacht, nou misschien nee, als is, je dan... Het is nog een tweeling ook. Dus, en die ene heb een blauwe en die andere heb een rode hoed. En dat is zo gebeurd. Die hebben het wel eens moeilijk bij ons thuis. Ja. Maar daar redt hij zich prima van. Ja. Dus Oké, dus het was echt serieus. U bent de vader van de meneer met de blauwe hoed. Maar ik ben ook 12 jaar vader geweest van het gilde hier. Dus echt kaasvader. Ja, ik ben 15 jaar drager geweest. 12 jaar vader van het gilde. En nu doe ik dit soort werk. Ik ontvang gasten die de kaasvader zelf niet meer kan behappen. En dan doe ik dat. En zeker ook voor de Kono en Campina, die hebben ook gasten en die komen vuilen uit het buitenland en die begeleid ik dan hier op de markt. Ja, we vinden het ook heel leuk en gastvrij dat we hier mogen zijn. De kazen zijn echt. Ja, natuurlijk, als je daar dan twijfelt, duur ik de deur uit. Ja, echt serieus komt hij. Nee, ze zijn niet van hout, ze zijn van echte kaas. Nee, dat zijn echte kaas. Dus er wordt hier vrijdag 30 ton kaas aangebracht. En op dinsdag ongeveer 20 ton. Dus dat zijn echt hoeveelheden kaas. En wat gebeurt er? Want dat ligt daar nu allemaal op het plein.
En dat is natuurlijk een soort ook show. En wat gaat er nou straks met de kaas? Ja, die markt is na de Tweede Wereldoorlog langzaam van een echte markt naar een toeristische markt gegaan. En op een gegeven moment is er een stichting in het leven geroepen van Campina en Kono en de gemeente Alkmaar die zeggen, die kaasdrager die gaan wij financieren enzovoort enzovoort. Dus, maar wat er in wezen gebeurt, vroeger lag hier soms wel 300.000 kilo kaas, dat was een enorme berg kaas. Maar als een handelaar veel kaas koopt, dan weet je niet hoeveel kilo hij koopt. Want iedere kaas weegt niet hetzelfde. Dus als je 1000 kazen koopt, weet je niet hoeveel kilo je koopt. Dus wat nu gebeurt, en dat doen we, spelen we nog natuurlijk, we maken een prijs voor 1 kilo. Met veel bombardie wordt er een prijs gedongen van 1 kilo. En als we nou die prijs weten, dan komt zijn partij die kopen wil, gaat over de weegschaal. Dan wordt u door onze tasman, want we een famous 7-man, dus het is oneven, dus de 7e is de tasman. Ja. En dan wordt hij gewogen. En wordt onder het toeziend oog van het ambtenaar van de gemeente Alkmaar gedaan. Dat er eerlijk gewogen wordt. En dan weet die handelaar exact, ik heb 1000 kazen gekocht, zoveel kilo, €6,10 de kilo, dus ik moet dat afrekenen. Ja. En daartussenin zit nog een procentje weegloon. Ja, kom maar binnen. Weegloon in van waar wij van leven. Ja, van jullie van. Dus, ja. En we hadden nog meer bronnen van inkomst. Wij moeten vrijdagsmorgens om 7 uur aanwezig zijn. En dan ben ik 12 jaar kaasvader geweest, haal je 12 jaar appel, om 7 uur sta je in die deuropening, geen kaasdrager te zien. Wij zijn allemaal te laat. Vandaar dat wij een... Ik voel me helemaal thuis hier. Kijk, we hebben een match. Ja, nou ja, vandaar dat ik die spaarpot op tafel zet. Oké dan. Dus wij betalen allemaal €2 boete. En onze naam wordt vermeld op het schandbord. Vandaar dat het schandbord op tafel ligt. Oké. Zie je? Dus dat is toch ook weer een bron van inkomsten. Het voordeel is dat je allemaal te laat bent, dat je nooit dat bord hoeft te veranderen. Dat scheelt. Dat hoef je niet naar te kijken. Je hoeft alleen hierin te doen. Dat hangt gewoon. Nou ja, zo proberen wij de historie die hier is en die hier zeker is, te koesteren. Ja. Want dat is eigenlijk het woord. Ja. En vandaar dat ik er ook nog bij ben, omdat ik het vreselijk leuk vind om te doen. Nou, we dus vinden het die kastjes die zijn natuurlijk voor je hoed, maar we hebben één kaasdrager, dus de jockey. Die rijdt paard en die vertrouwen we niet zo erg. Ach, ging geweldig. Mag je niet verder vertellen eigenlijk. Hè? We gaan even naar boven. Ja. En dan, echt helemaal leuk. Die kwamen hier op de kaasmarkt toen ze gingen verloven. Ja hoor, met de verloving. Max en Willem. Willem en Max. Willem en Max. Deze ruimte die werd vroeger gebruikt na de markt. Je vertelt die tasman, weet je wel, die had de tasje voor zijn buik. Dat zie je wel ergens staan. Kijk hier bijvoorbeeld, zie je dat? Die heeft zo'n tasje voor zijn buik. Ja. En daar moest hij het weegeld direct in opbergen. Dus het weegeld werd direct afgerekend. Aan de weegschaal. En als dan de markt klaar was, dan moest hij naar boven. En dan moesten die tasjes gelegen worden, die 4 tasjes. Ja. En dan zat de vader hier ook met zijn overlieden. Want iedere kleur heeft een eigen chef. Herken je aan een zilver blaadje op zijn bord, op zijn borst. En dan tellen ze het geld. En dan werd iedere kaasdrager naar ratio betaald. Het werd wel altijd afgeroomd, dus als er 38 gulden toen de tijd binnenkwam, dan werd er 35 werd er betaald. En de rest ging in spaarpotten, want we gingen ook een dokter betalen en een begrafenis betalen. Dus er moest altijd geld zijn. We mogen niet vloeken tijdens de markt. Als we vloeken, dan krijgen we ook een bekeuring. En als wij denken dat wij wat moeten schelden, dan roepen we uil. Uil, grote uil. Dan is het goedkoper als dat je klootzakken roept, want dan moet je echt betalen. Zo, ik ga een foto maken van u, meneer. Moet eens kijken hoe gaaf. Ik wil even een foto van u maken. Zo, ik vind dat wel, ja. Ik kan niet op Facebook, op Insta. Dus dit was een belangrijk
afdeling van de toren, wat er ook gebeurde. Oh, en dat doen we. Dan? Wat is dit dan? Lijst? Van noodhulpen. Van noodhulp, wat is dat? Ja, dan kun je je voorstellen dat als je vroeger tot de dood kaasdrager was en je werd oud, dan kon je die 120, en vroeger zei ik wel 140, 150 kilo, die kon je niet meer dragen. Dus die oude kaasdragers die huurden noodhulpen in. Die zaten hier beneden al heel bitter bier te drinken en een pijp te roken. En dan bleven ze lekker binnen zitten. Maar toen er ook zoveel kaas kwam, toen hadden ze aan de noodhulpen niet genoeg. Want er zijn 300.000 kilo kaas geweest markten. En dan moesten die oude kaasdragers eruit en dan moesten ze werken. Eruit. En die kregen een kar. Oh. Zo'n kar. Ja. Die staat hier ook ergens op de markt, die kar. En die, dat noemen ze een Malle Jan. En er werd een vijfde weegschaal aan de overkant van het plein gemaakt. En dan konden ze daar hun kaas aan leveren. Dus ze hoefden niet te tillen. Niet ze te konden, tillen en hebben ze al hun kar. Ze konden duwen. Ja, dus dat is een beetje ontzien. Ja, die koude kaasdragers, die waren eigenlijk een beetje, ja, hoe noem je dat, een beetje mensen die noodhulp begaven ze twee kwartjes en ze pakten zelf een piekje. Ja, natuurlijk, daar verdienen ze al op. Je, ja. Koppelbaas had je dan. Toen al. Dus wat we wel doen, en dat doen we ook 430 jaar ondertussen, wij houden tussen vrijdag voor kerstmis, houden we kruimelavond. Ja. Want in die tijd is er geen markt en ook geen inkomen. En dan wordt er gekeken in die spaarpotten van vloeken en ja, te laat komen. Hoeveel geld er is. En dan wordt er, iedere kaasdrager kreeg dan een deel geld. Dus die kwam met een paar centen thuis. Nu is het zo dat wij symbolisch 5 euro krijgen. Ja. Dus mijn Jannie is ontzettend blij met die 5 euro dat ik thuis kom. Maar ze krijgt ook 2 gevulde koeken. Al honderden jaren is dat zo, ook. 2 koeken, omdat ze dat pak in de zomermaanden wit houdt. Maar voor de kinderen krijgen we een wit brood. En wit brood was vroeger natuurlijk ook een delicatesse. Ja. En dat wit brood wordt in de lengte doorgesneden. Er moet een plak kaas van tenminste 1 centimeter dik op zijn. En een zootje boter moet erop, zodat de kinderen met kerstmis goed eten hebben. En die avond wordt nog steeds gehouden de vrijdag voor kerstmis onder het toeziend oog van 2 getuigen die niets met de markt te maken hebben. Dat ging vroeger om de centen, dat het allemaal eerlijk werd. Ja. Dus, dat doen we nog. Nou, dan hebben we nog een bestuurskamer. Ja, daar zit het hoger. Oppassen voor het afstappie. Die hebben allemaal speciale stoelen. Kijk, dit zijn wel. Kijk, daar hebben we wat meer te zeggen. Hm? Kijk. Maar die stoelen die horen hier officieel niet hoor, maar die zijn net na de oorlog zijn die zijn vastgelijmd, anders verdwijnen ze. Echt waar? En dan komen hier heel veel toeristen lopen hier door. Nee, dit? Nee, ik zat hier aan met mijn handen. Dus als ze dan proberen ze toch nog en dan breken ze af. Hoe is het mogelijk, maar wat gebeurt? Ik heb het nog leuk, je moet kijken. Dat is een zetter, hè? Die jongens in de blauwe pakjes die hier lopen, dat noemen we zetters. Die zagen in het begin staan. Ja. En die mannen die lossen de vrachtauto en die zetten de kaas op de markt. Dus dat, we hebben nog een klein museumpje hier, dat hebben we nog wel bijgehouden. Met oude spaarpotjes erop. De bekers die daar staan, die zijn precies 100 jaar oud. Die hebben ze gekregen, 100 jaar terug. Maar die kannen, die schijnen werkelijk zo 400 jaar oud te zijn. Dit is dan zo'n tasje zeker? Dat geld. Is een tasje van de, ja. Ja. Maar die kannen, daar moeten we nog eens mee naar Kunst en Kiets om te kijken of dat werkelijk oud is. Oude meubels, ja. Hangt een spreuk uit de Bijbel. De Bijbel, die een valse wagen is, de Heer en een gruwel. Daarentegen een bolgewicht is zijn welbagen. En dat komt erop neer dat die man die aan die weegschaal staat, die ook dat ook ziet, dat hij eerlijk moet wegen. Want de heren die en de ambtenaren van de gemeente Alkmaar moeten dat dus eerlijk doen. Wanneer is het nou ontstaan, zeg maar, dat hele kaas? 1600, 1500? Nee, het is in 1593 begonnen. 1593. Ja, daar staat wel 1622, daar hebben ze heel lang gedacht dat dat de oprichtingdatum was.
Maar toen zijn we erachter gekomen met toen meneer Cox, de gemeentesecretaris, die had als hobby dat uit te zoeken. En toen kwamen we erachter dat in 1608 een kaasvader is aangesteld. Dus dan kun je nooit in 1602 dan bestaan. Nee, dan moet het ervoor. Dus toen hebben we verder kunnen zoeken en vooral die meneer Cox heeft verder gezocht. En nu kwamen we erachter dat de eerste schrijven over het kaasdrakers gebeuren in 1593 is geweest. Daarvoor waarschijnlijk ook Mark, maar daar is niks van terug te vinden. Dus vandaar dat wij 1593 aanhouden. Aanhouden als bestaan. Ja, als bestaan. Als, die schilden die hier hangen, dat zijn dode schilden. Als een kaarsdrager doodgaat, hebben we een ceremonie dat we met z'n allen begraven. Dat hebben we helaas een paar weken terug moeten doen. En dan wordt hij keurig netjes begraven. Dat zijn allemaal fotootjes daar. Dan kun je een beetje zien hoe dat, dat ooit gegaan is. Oh, hier zie je dat inderdaad. Met die schilder. Kijk lullen. Oh ja, kijk nou ja. Nou ja, vroeger waren er natuurlijk allemaal Edammer kaarsen. Ronde kaarsen. Je had meerdere soorten op de markt. Die meneer, dit is heel mooi. Ja, dit is echt heel gaaf. Die meneer heeft heel mooi, die kan echt goed vertellen. Daar wat aan. Ga voor, hé. Dat is, moet je nagaan hoe lang dat dan al is, hè? 1593. Ja, dat is wel periodisch. Ja. Gaan we zo even naar buiten kijken. Weet ik niet, ik volg die meneer met die rode hoed. Nou, we kunnen, ik weet niet of die plaggen, we kunnen hier weer uit. We kunnen hier weer uit. De denk om je hoofd, want dit is een klein deurtje en een klein afstapje. Jawel. Nou, zie je onze tasman aan het werk. De twee beambten van de gemeente staan ernaast. Ja. Die dat allemaal... En om deze tijd doen we ook vaak mensenwegen. Kinderen. Nou, die weten wat er allemaal op komt te staan. Ja. Echt leuk. Het mag ook zo'n hoedje op. En die dragers hebben ook allemaal een andere kleur, hè? Die hebben de kleur van hun hoed. Ja, we hebben vier vijmen, we hebben vier kleuren. En ja. De chef, die heeft een oranje hoed op. Ja. Ja, hoor, dan hangt hier nog een hele bijzondere foto. Want die is een van de laatste in de Tweede Wereldoorlog geweest. Ik denk, zie je ook de persoon op staan? Hè? Ja, die man die was de baas van de NSB in Nederland. Ja, NSB, ja. Ja, dus dat was wel een hele unieke foto. Ja. Kom maar dan hoor. Kom maar dan hoor, wat is het al geregeld? Heb je al het open? De kazen. Nou, dan mag je nog een stukje kaas proeven. Nou, lekker. Het is altijd op de tijd. Kun je dit ook nog meemaken? Wat is dat nou? Een stukje kaas? Ik vind het wel heel gaaf hoor. Ja, vind je ook kaas? Met heel veel geen. Beemster. Lekker. Ja, dit is toevallig Beemster kaas. Lekker, ja. Ja, we hebben twee soorten hier hoor. Dus. Lekker Beemster kaas. Nou ja, ik weet niet of er nog verdere vragen zijn. We gaan even buiten staan. Want, Nou, we gaan even naar buiten. Hey Kees. Je hoeft niet vloggies te maken hoor. Het is pas andere week. En het is al geregeld. Okay. Dus. Nou, anders met alle plezier dat weekje. Oh, dat klopt er al. Ah. Wij doen altijd twee berries tegelijk op de weegschaal. En dat noemen wij een wik. Maar het is wel leuk om even foto te maken. Dit is wel heel leuk. Je ziet ze lopen uit de maat als het goed is, hè? Ja. Als de achterste met zijn linkerbeen begint, dan begint de voorste met zijn rechterbeen. Dan hangt die berry zo stil mogelijk. Okay. Dat is ongeveer 120 kilo. Ook, maar dat zeggen wat hangt. Wil je het proberen? Ik denk dat het heel zwaar is, ja. Denk ik. En dat denk ik echt, hè? Nou ja. Ja, ze lopen echt, dan denk ik, ja. Kijk.
Echt, Nou, ze hebben geen rem, hè? Dat je uitkijkt hier, hoor. Er is nou rem, geen rem, hè? Nou, dat die voorzet, dat is eigenlijk. Dit is nog een leerling. Dat is die kind van dat blauwe, hè, van mij. En die, En die andere is een rode. Een rode. Ja, ik weet niet waar die is. Oh, die loopt erachterin. Kijk, die is ook. Die is ook chef. Die Harry, die daar staat, die is ook de chef van het blauw. Maar die heeft ook hier zo'n. Die was bijna. Die is bijna aan de stille. De stille. Ja, je hoort hem nooit. De stille. Nou, dit was het zo'n beetje. Ik weet niet of er nog meer. Ja. Dankjewel voor de goede uitleg. Ja, ik vind het echt heel, heel duidelijk, echt, heel leuk. Heel mooi. Ik vond het ook echt heel tof dat we. Ja, heel bijzonder. En ik wil eigenlijk wel een foto met ons allemaal. We gaan even met deze meneer mee. Maar kaas boren. Die gaat kaas boren. Kijk. We nemen de boor. We nemen de boor. Wacht even hoor. Wil jij achter mij gaan staan? Ruud? Ik ga hier staan, want ik wil op de wagen. Oh, nou, wat moet ik hier gaan staan? Ik moet er even bij. Ik ga even kijken hoe dat werkt. Laat u straks gewoon zelf doen. Oh. Dat is gemeen, hè? Gaan we nog een keer boren? Ja, mag het nog een keer? Ja. Nou, dat mag nog een paar keer, hoor. De jas weg. Ja. Probeer in het midden, hè? Ja. Ja. Mevrouw, als u hem nu erin drukt... Ja. Ja, druk hem er maar in. Ja. En in het tweeën? Ja, het is de oude kaas. Hey, ja, zo, ja, ik heb hem. Nu draaien. Ik neem weer de hele kaas mee, tuurlijk. Ik ben niet hebberig, hè? Dat 1,30 kilo. Nou, kijk eens. Tadaa! Mevrouw, uw prijs. Het valt nog tegen om erin te boren. Komt u volgende week vrijdag helpen? Ik kom helpen, hoor ik net. Nieuwe baan. Krijgt dan ook een hoedje? Ja. Oh. Even wachten. Deze stoppen we weer in, want anders gaan de muizen erin. Alkmaar en zo. Dat willen we niet, hè? Ja, maar zo blijft niks van die kaas over natuurlijk. Nee. Nou. Dat doet je niet. Ik durf het bijna niet te vragen, maar. Ga je even nog een foto maken daar? Ja. Daar heb ik een staan geboren. Ah, dankjewel. Ik ben niet ziek, hè? Kaas, je mag er niet tussen staan. Je mag er wel tussen staan. Oh. Waar? Oh. Nou, worst. Ja? Zo. Nou, dat is hem. Poseren? Nee. Nee, joh. Nee, joh. Gek uit. Ja, 1, 2. Weet je, dat is... Dat is best zwaar, hè? Als je dat 30 keer gedaan hebt, dan zijn ze zwaar, hoor. Kijk, kijk uit, kijk uit, kijk uit. Hop. Als je dat... Kijk, zo'n berry, dat valt best mee. Maar als je de hele dag loopt, dan worden ze zwaar. Zo, en je kan niet remmen. Nee. Dan krijg je geen last van je rug. Ja, we blijven staan. Ik moet even naar nee, nee, ik heb er nooit... Blijf staan. Nee, ik heb... Ja. Ik ben nooit... ik heb er nooit geen last van gehad. Nee. Kennelijk een sterke rug. Rietje! Weet je waarom hij Rietje heet? Nou. Nee, zijn... Rietje heeft een boerderij. Ja. En die hebben heel veel van die koeien lopen daarop. Okay. Maar een koe maakt je zwanger met een rietje. Oh! Vandaar dat hij Rietje. Ah. De voorste is de dromer en de achterste is de stille. Hé, hey, Tim, kun je even een fotootje maken? Ja, laat me vallen. Filmen. Oh, kijk, ja, nou sta ik erop. Ja. Deze is voor op het
Dag Kasje. Dit is een hele mooie. Dankjewel. Ah, die wil ik hoor. Hebben. Oh. Zo, nou, dat is leuk hé. Ja, dat is, oh, kijk uit. Oh, ik word weer omver gereden. Ben je niet mee? Ja. Zo. Hé hey, onwijs bedankt hè. Nou leuk hè. Heel leuk. Ja, nou, veel plezier. Ja. Dank u wel. Wanneer de... Wow. Oh, pa, moet ik zeggen. Super bedankt. Ik moet je vertellen hoor. Heel erg bedankt. Ja, graag gedaan. Ja, dankjewel nogmaals. En waar is het nou voor? Ja, YouTube Enjoy Life. Komen in de krant en er staat ook onze naam in. Oké. Hey, hoe is het? Je had even meegemoeten, man. Oh, zie je maar links. Hey, ik vind het echt leuk. En hoe vind je de kaasmarkt? Leuk. Leuk? Ja. Lusje kaas? Ligt eraan welke. Oh, welke vind je lekker? Die Old Amsterdam of zo. Ja, oude en, kaas? Ja. En, oh, kijk. Het komt er nu er een bijgezet. Hij wil er even op zitten. Nee, dat mag niet. Nee, dat is... Zijn ze goed. Leuk allemaal ook, hè? Dit is toch heel anders zo, hè? Dan als toeschouwer. Erna, onwijs bedankt. Want dankzij haar mochten we naar binnen. En was daar die vader kaasmeester met alle verhalen. En gewoon hele leuke mensen. Serieuze zaken. Nee, je zal dat maar doen. Ik vond één kaas al zwaar, maar als ik ze alleen weer zie rennen. Nee, respect. Nee, ik vond het echt heel leuk. Ja. Ja, gewoon bezoeken. In de hele zomer op dinsdag, maar vrijdag is het nog uitgebreider. Schijnen ze ook handjeklap te doen en te knokken. Helemaal leuk. En dan is er ook mooi weer. Haha, wat dan leuk. Echt heel gaaf, ja. Echt leuk. Ja, echt heel leuk. Ja, is heel anders. Hele andere beleving. En nu is het tijd voor... Koffie. Over Remco al gespot. Remco was er niet. Maar... Hey Remco? Ja. Dat is onze achterbuurjongen. Hij is alleen op vakantie. Ja. Zijn ouders zijn al weg. Je hebt een hoed. Ja. Ik vind hem. De laatste blauwe, hè? De laatste blauwe. Ja. En ik heb mijn cadeau gekregen. Oh. Van mijn grote kleine vriend. Echt? Is die leuk of is die leuk, hè? Ja, dat is heel leuk. Van hem gekregen. Dat is toch lief, of niet? Dus hij komt ook in, wat zou ik maar zeggen, gekregen van Remco. Ja. En we staan ook op de foto. Nou, is die leuk? Het was de laatste blauwe. Ja, echt leuk. Dat vind ik echt super lief. Dus ik, ja. Friends forever. Nee, dat vind ik echt heel lief. Ja, toch? Ja. Remco zegt, je kan ook incognito. Nee, maar Remco... heeft ook een bootje met een motortje erachter. En heeft een hele leuke vader en moeder. Die zijn nu even winkelen, zitten op een ander terras. Dus Remco zit bij ons. En, hè? Ja. En die gaat ook richting die kant waar wij uitgaan. Ja, alleen ik ga niet echt groot filmen. Nee, maar gaat wel foto's maken. Ja. En dan gaat wel afsluiten. Want hij weet hoe dat werkt. Want Remco is heel slim. We doen het samen. Like en abonneer. Doen we zo, hè? Duimpje, hè? Vindt Erik leuk, zeg ik altijd. Duimpje. En dan abonneren. Abonneren. En dan is Erik heel blij. En dan is Erik heel blij als je abonneert. Kijk, zie je hoe blij? Nou. En wij zeggen... Tot de volgende stop. Tot de volgende stop. Bedankt, hè? Remco, houden we. Al die mensen. Goeiedag. Ken die niet wat dichterbij? Ik ben Ruud. En wat vond jij ervan, Ruud? Lekker. Lekker stukje kaas gehad net. Dat was goed te doen. Ja. Ik denk ze zo meteen even een kaasje achter in de auto rollen. Dus, ja, dat is echt goede kaas. Ja, hele goede kaas. Lekker. Ja, wij hoeven gelukkig niet te sjouwen, want het is...
Nee, dat is wel heel leuk. Heel erg leuk om even binnen te mogen kijken. Ja. Moeten mensen nog abonneren op jouw kanaal? Ja, hieronder hè. Daar beneden. Even abonneren. En op Enjoy Live natuurlijk. Maar ja, daar zit je al te kijken. Dus waarschijnlijk ben je daar al geabonneerd. Maar je mag ook even hieronder op het linkje drukken. Mijn kanaal. Mijn kanaal. Ed Ruud Zwageman hoor ik daarnet. Dus dat is wel goed dat ik dat net hoor. Want... Ik was het helemaal vergeten.